is een voorbeeld van een darrebroedig volkje. Dit is een mini plusraampje. Dat terugkomt van het bevruchtingsstation Ameland. Hier is het niet gelukt, de koningin zit er niet in. En de werksters hebben besloten om zelf eitjes te gaan leggen. Je ziet dan vaak meerdere eitjes in één cel. Ik hoop dat het enigszins te zien is onder op de bodem van die cel. Soms zitten de eitjes ook tegen de celwand aan. Vaak zitten er wel 3 of 4 of nog meer eitjes in een cel. En dat worden allemaal darretjes. Hier zie je al de eerste darrencellen komen. De larfjes in de cellen liggen. En hier hebben ze zelfs een koninginnencel aangelegd. Maar ja, het is natuurlijk geen koninginnencel. Maar een koningscel. Want hier komt alleen maar een onbevrucht eitje in. En dat gaan ze zelfs helemaal uitbouwen. Er komt zelfs een larfje in. Ze maken hem dicht. Dat larfje dat is helemaal niet gewend om zich in zo'n cel te ontwikkelen. Dus die valt ook eigenlijk altijd naar beneden. En daardoor maken ze die cel maar langer en langer. En dat wordt dan soms wel een cel van 3 centimeter lang. Nou ja, zo ziet dat eruit. Het enige wat je met zo'n volkje nog kunt doen is afslaan. Ver van de andere volken af. Zodat de werksters die eitjes aan het leggen zijn en zich dus koningin voelen, niet de gelegenheid krijgen om zich in een ander volk in te nestelen. Want dan zouden ze daar de koningin afsteken. Want ze denken zelf dat ze de koningin zijn. Dus we slaan ze hier af en dan zul je zien dat de bijen zich, die geen werksters zijn, geen leggende werksters zijn, zich bij andere volken gaan inhuizen. Ze gaan niet verloren, maar dit volkje is natuurlijk wel verloren. Dit is ook geen volkje. Dit is een hoopje bijen dat nog probeert om wat nakomelingen te verzorgen in de vorm van darren.